Ares is positief voor de toekomst. Nieuwe regels zitten Frieske zielers in de waai. En de jouwer op jacht naar plak in de haatklasse. Dit is de sport van man die 20 maaien. Goeioen en welkom bij Boppenslag. Deze weekend vallen er een soort beslissings qua promotie en degradatie in het amateurvoetbal. Zou ik in de tweede klasse, nije midden, oude midden combinatie Big League School promoveren naar de tweede klasse. We winnen bij de wedstrijd in SVM uit Marknesse. Maar we beginnen met basketbal, want de toekomst is onwis, maar de gloort wel hopen voor de basketballers van Ares. Nu de competitie erop zit en het seizoen met een finale plak succesvol afsluiten is Ares nog altijd op zoek naar een nieuwe haatsponsor. Om het komende seizoen weer in de eredivisie te spelen, moet er nog geld op de plank komen. Maar nevens Ares-manager Gert Schurer is er hoop. Gematigd positief, het zo maar zeggen. We zijn heel druk bezig en we hopen eigenlijk over een week wel de boel definitief te kunnen hebben, positief of negatief. Maar goed, we zijn heel hard bezig en ik hoop dat we er gewoon uitkomen. Dat moet gewoon. Als Ares hier is, wilt u dan coach blijven? Ja, willen is niet het punt. Het gaat over kunnen en het gaat ook over het ambitieniveau. Ik heb binnenkort gesprekken met het bestuur daarover. Die kunnen gewoon nu heel weinig daarover zeggen. Er is geen enkele zekerheid over volgend jaar. Dus heeft er ook geen enkele zin om te zeggen of ik hier wel of niet ben. Ik denk dat ze doen heel erg hun best, dat weet ik. Ik heb er gesprek over. En ik sluit geen enkele club uit waar ze kampioen willen worden. En waar ze een heel grote ambitie hebben om het beste uit zichzelf te halen. Een toekomst of net, het alroende seizoen wie geweldig voor de Ljouter basketballers. Nog niet presteerde Ares zo goed. Het helle voor het eerst in de historie de finale. Een oersjoch van het alroende seizoen. De selectie is goed en de sfeer is goed, dus we gaan wel met vertrouwen de competitie in. We willen eigenlijk zo ver mogelijk komen in de play-offs. Ja, we willen teams gewoon zo snel mogelijk aan de kant zetten en degelijk blijven spelen voor 40 minuten. En dat is iets waar we nog naartoe moeten werken. Wij spelen niet goed, maar zij ook niet. En dat is een kwaliteit. Kijk, als wij slecht spelen en zij spelen goed, dan heb je een groot probleem. Dus je moet ook zorgen dat zij ook slecht spelen. Hij krijgt de bal. Het is alles of niet. En hij valt. Het keradiekje ontploft. Ares helft voor de tweede keer de hele finale. Dat is ook reclame voor het basketbal. Ja, de fans waren gewoon echt super. Is er nu zoiets van, nou gaan we de finale halen ook? Nee, we gaan de tweede wedstrijd proberen te winnen.
we zitten nu in de finale. Het is echt, ik heb eigenlijk echt geen woorden voor. De bal gaat naar Boeten en de score. De treienpunter van Leiden. De ongelofelijke treienpunter. En dus de vastsprong. We wachten het al. Voor de Friese topzielers is het traject naar Olympische Spelen in Rio uiteenzet. Marit Bouwmeester en Pieter-Jan Postma hielden de Alroene Wieken in medemblik. De Delta Lloyd Regatta is een van de 5 Europese wedstrijden. Het internationale zielbond experimenteert met nieuwe formats om te zien of de wedstrijden langer spannend blijven kunnen. De uitkomsten binnen verrassend. Pieter-Jan Postma had na zijn teleurstellend 4e plak in Londen de trie weer oppakt. Tegeer met zijn nieuwe coach Jacco Koops van het Heerenveen is hij vol goede moed het traject richting Rio 2016 inslaan. In medemblik gaat het tot het slitjaget. Van de 12 races wint Postma de zoon. En de voorsprong op de nummer 2 is maar liefst 15 punten. Ja, daar ben ik erg blij mee. Goede samenwerking met Jacco Koops. En het gaat echt steady, maken we progressie. Dus daar ben ik heel blij mee. Ik kijk uit naar het EK en het WK. En, dus ja, dat is goed. Zijn coach Jacco Koops jocht het mij genoegen aan. Hoewel Postma intussen 31 jaar oud is, denkt Koops dat er nog een soort te heljen is. Ja, zeker. Anders was ik er sowieso niet mee begonnen. Als ik had verwacht dat er geen progressie mogelijk was, dan was ik er niet aan begonnen. Nee, ik denk dat hij nog heel veel beter kan dan dat hij nu doet. Ik lees de radiaalzielster Marit Bouwmeester had de trio weer oppakt. En het is heerlijk om weer in Nederland te zielen. Ja, normaal vind ik steeds ja, maar ik ben steeds deze week wel echt extreem koud. Dus voor mij mag het wel wat warmer worden, want het wetter dat is echt net echt heel lekker om dat door hierheen te krijgen. Op het stuit zit Marit zonder coach, want haar vaste trainer Mark Littlejohn is er na zo'n heel hier mee ophouden. Maar ja, voor zo'n talentvolle jonge topzielster stenen de trainers vanzelfs in een regen. Nou, ik ben steeds een behoorlijk moeilijke zoektocht. Sowieso, wat soms net gerealiseerd wordt, is dat de coach als ik 300 dagen per jaar voort ben, dat de coach 300 dagen per jaar voort is. En dan moet ik nog een coach wezen die goed bij mij past en mij ik kan aanvullen. Dus ik goed is in de dingen waar ik nog op verbeteren kan. Maar het is een leuke zoektocht. Ik vind, maar hopelijk komt wel iemand die mij kan helpen. Ja. Dan waarom naar de wedstrijden. Want nu weer in de finales, de medal races. Het experimentele format is volstrekt anders als bij Leagues op Olympische Spelen. Er zitten 6 mensen in die medal race. En die medal race, iedereen krijgt de punten van de plek. Dus de een heeft 1 punt, de tweede heeft 2 punten, de derde heeft 3 punten enzovoort. En dan is het degene die in de medal race, die laatste 6 dus in die 20 minuten wedstrijd, hoe je eindigt, dat op elkaar geteld, dat is de score. En als je dan op gelijke punten komt, dan wint degene die de beste heeft in gevaar in de medal race. Voor Postma betekent dat in deze medal race dat hij heeguit 1 plak achter de Brit Mark Andrews eindigt in mei om goud te pakken. Die andere Brit die mij winnen, want die had al 6 punten. Maar Postma reikt op het 4e plak. En omdat Andrews tweede wordt, komen beide toppers exact op 5 punten. Andrews hier uit de eerste wedstrijd 3 punten meenam, plus 2 is 5. En Pieter-Jan Postma startte als eerste, zielt er 4 bij, komt ook op 5. Maar omdat de medal race zwidder waagt dan de 12 wedstrijden daarvoor, pakt Pieter-Jan Postma zilver in steed van goud. Net even die tweede plek pakken, dat vind ik net jammer. Ja, kloten. Ik kijk door het resultaat heen. Ik kijk dus ook even door het systeem heen van wat er is gebruikt. En ik kijk met name naar het proces in zijn ontwikkeling. En daar ben ik wel heel blij mee. Ook in de klasse van Marit Bouwmeester, de laser radiaalklasse, is het spannend. En ook daar zal de leidende dame de positie oerjaarmaten on en oor. Want de overwinning gaat naar Ierland. Marit Bouwmeester wordt tweede
En de Britse eindigt op het derde plak. En daarmee is ze de 5e zieler in Medemblik die de koppositie verspielt in de medal race. Murphy, Bouwmeester en Young eindigen alle treien op 4 punten. Maar in het nieuwe format levert dat dus een verrassing op. Net Elsen Ien is dergelijke wees mij. Is dit nou een systeem van de toekomst waar we blij mee wezen moeten? Of maar weer om wennen? Of hoe? Ik denk het net. Ik denk niet dat we het nog een keer zien. Op dit moment is het eigenlijk een heel erg gelukssport wat ze creëren. En zeker Marcel hij is vol verschillende variabelen. Het is een beetje vergelijkbaar met golf, dat iedereen 1 keer mag slaan. En dan degene die het dichtstbij leidt had woen. Dus dat is natuurlijk een beetje een bizarre situatie. Dus hopelijk hoeven we net meer lang met dit format te racen. Voetbal dan. Sportclub De Jouwer spelen juist de tweede wedstrijd in de naaicompetitie in Hogeveen. De inzet een plak in de haatklasse C komend seizoen. De Jouwer nam in de eerste klasse F de periodetitel oer van kampioen FVC. Hogeveen is de herkanser uit de haatklasse. Toons die spelen bij de ploegen ik had Zinnelkoor. Hogeveen woon die eerste wedstrijd met 3-1. De Jouwer moest dus in de achtervolging. En met 2 doelpunten verschil winnen om er nog een verlenging uit te slepen in Hogeveen. De eerste helft smiert eigenlijk een amper kansen op. Dit is nog wel een aardig onval van Hogeveen. Maar het schot van Daniel Manning dat zwaait echt al. En daar hoeft de keeper van De Jouwer, André Selderthuis, net voor in actie te komen. Dit is wel een aardig schot. Daar moet André Selderthuis wel even de handje in omzetten. Het is afkomstig van Saroni Vreeling van Hogeveen. En dat wie een van de spaarzame hechtepunten uit de eerste helft. Maar dan, de tweede helft is 6 minuten oud. De corner komt voor Jochs. Tjesse Kerkstra kopt in. De keeper kent er net bij. De man op de lijn net. En dan is het Wouter Roosje die nog het laatste tikje jouwt. Maar de bal wie al over de lijn west. Het doelpunt komt dus op naam van Tjesse Kerkstra. En dan is het scenario redelijk perfect onder het worden. Want dan komt Jouwer dus betiet in de tweede helft op een 1-0 vastsprong. Nog even wat problemen bij Roosje, maar hij kon gewoon terugspelen. De Jouwer gaat op jacht naar de tweede treffer. Die zou bevrijdend wezen kunnen, want dan zouden ze op Liekense hechten steen van Hogeveen. Dit is Nicky Sauer, die mat eigenlijk een scoren, maar hij dacht het net. Het is Raymond Benjamins, de keeper van Hogeveen, die het goed en lang wacht. En dan Hogeveen, want dat zie ik het verzels ik naar een doelpunt. Die witte 1 keer scoren en je brengt de Jouwer weer in de problemen. Dit gaat nog even mis, maar dan is hier het schot een prooi van André Selderthuis. Het schot kwam op een ei van Saroni Vreeling. Op een ei Hogeveen in de onval. De bal wordt naar het centrum transporteerd. En dan kan hier Manning er krek net bij. En zo zwijnt De Jouwer dit hier goed 1-1 wezen kennen. Maar nog altijd De Jouwer op een 1-0 vastsprong. Hogeveen dan weer. Hier de overtreding. En dat smiert Hogeveen een vrije trap op. Let op, want die wordt naam terug Daniel Manning. En vierde morgen verdwijnt hij achter André Selderthuis. Ronde Toons die al 2 vrije trappen onderen. Nou weer een vrije trap die er in 1 keer zij het vierde morgen in zit. Maar het is wel 1-1 en De Jouwer kan weer helemaal opnieuw beginnen. Ingooi van Björn Schilder. Smiet een 4 in de 16 meter. Daar is de overtreding. Skiersjochter Edeveld is duidelijk wie naar de stip. En dat betekent dat De Jouwer in de 30e minuut van de tweede helft een prachtige kans krijgt om weer op vastsprong te komen. De tril in de regen is duidelijk. De skiersjochter staat goed en hij twijfelt net een seconde. En dat betekent dat Tjesse Kerkstra van een halve meter onlezen maai. En hij doet het prima. Hij liet de keeper van Hogeveen, Raymond Benjamins, gewoon staan. Ja, Bakkeleien verzels om de bal, want De Jouwer krijgt haast. Want er mat nog 1 bij. Want bij die 2 in staan, binnen De Jouwers alsnog uitskekelen. Op het laatst van de wedstrijd, dan wordt alles verzels op de onval zetten om die bevrijdende 3-1 te creëren. En dan komt er verzeld rondte voor Hogeveen. Hier is de lange bal op de voetsprintende Daniel Manning. Komt alleen nog voor keeper André Selderthuis. Geert dat duel wat pittiger in als de keeper van De Jouwer en wit te scoren. 2-2 en dan is het verzels oer en uit voor De Jouwer. 2-2 in de slotfase van de wedstrijd, want al de 93e minuut. Selderthuis nog even wat pienen. Hij hier duel wel wat pittiger ingaan kunnen. Maar Hogeveen die maakt het met dit doelpunt van Daniel Manning voorlopig even een eind aan de haatklasse illusies van De Jouwer. En dat wordt in Hogeveen viert. En De Jouwer dat met rouwen en hoop je op de herkansing. Heel dichtbij wezen en toch krijg net. Is dat het gevoel wat overheerst? Ja, absoluut. Als jij op een gegeven moment daar 3-1 verliest. Je komt thuis op 1-0. Ja, 1-1, 2-1 voor. Met nog 20 minuten, 25 minuten op de klok. Dan denk je dat het gaat gebeuren.
Ja, in ieder geval, maar ja, goed, het gebeurt niet. Wij waren op en top gemotiveerd en dat zag je ook wel denk ik in het veld. Ruststand was 0-0 en tweede helft gingen we toch continu vooruit en dan maken we de 1-0. En we hadden het gevoel, dat gaan we gewoon redden. En ondanks de 1-1 vervolgens de 2-1, bleven we gewoon druk naar voren houden en geef je eigenlijk heel weinig weg. En dan moet hij eigenlijk gewoon even wel goed vallen voor die 3-1. En dus ik kan ook niemand wat kwalijk nemen, want we hebben gewoon met z'n allen gewoon kaart geknokt en alles gegeven. Er zat natuurlijk enorm veel druk op, ook bij de jongens van het moeten. Ja, ik kan de jongens geen verwijt maken dat ze er niks aan gedaan hebben. We zijn gecontroleerd blijven spelen. We zijn niet als een gek naar voren gaan vliegen. Dat hebben we op het laatst pas gedaan. Dat resulteerde dan in een goal voor de statistieken, de 2-2. Maar voor de rest, je moet een beetje mazzel hebben dat hij een keer goed valt dan. De Jouwer had nog wel kans op een plak in de haatklasse. Komen de toonsdie, dan speelt de formatie van trainer Gerry Schouwenaar in Assen sin Achilles 1894. De verliezer van die wedstrijd is uitskekelen. De winnaar gaat terug in de naaicompetitie. Hutrinster Mariska Kramer van Drachten had juist op imponerende wijze de Unive Drenthe Marathon op haar naam schreeuwen. In Klazinaveen verpulveren ze het parcoursrecord maar liefst 4 minuten en liet de klok stilstaan op 2 uur en 41 minuten. Het zilver wie voor de Keniaanse Lilian Koeg, het brons ging naar de Japanse Chihiro Tanaka. Wordt het NOC of wordt het SVM? Een van deze beide ploegen wordt de kampioen in de tweede klasse. Zowel NOC uit Oudemarm als SVM uit Marknessa eindigen dit seizoen met liekevolle punten bovenaan. En dus komt er nou een beslissingswedstrijd op neutraal terrein. Omdat het doelsaldo van SVM correct wat beter is als dat van NOC, had de ploeg uit Marknessa genoeg een liekspul. NOC moet winnen. Is het na 90 minuten nog gelijk, dan volgt er een verlenging. Waar is de rest? De rest van ons? Maar die mannen zijn naar buiten. Die komen haast nog. Maar dat was net te laat wezen. Nou, ten eerste ben ik wat traag omgegaan altijd. En ten tweede ben ik altijd een tape, dus ik ben altijd weer rustig honger. Ja, dat was in principe de traagste van NOC. Gewoon klaar mooi, ja. Ja, dat klopt. NOC uit Oudemarm had een geweldig seizoen achter de rug. En dat moet bekroond worden met het kampioenschap. De man die bij NOC de leading had is Jan Venema. Het is zijn eerste jaar als trainer bij NOC. Sterker nog, het is zijn eerste jaar als trainer. Maar na 1 jaar is al duidelijk, Jan Venema is een garantje voor succes. 2 weken geleden ben ik maar even kampioen. Je bent de kampioenenmaker. Dus lift het ervaren. De kampioenenmaker van NOC, ja, Jan Venema. Ja, daarom. Nou, dat wie maar kouder ben, want wie maar een zweltjes. Maar even, dus lift het nou met NOC aan, dat zou mooi wezen. Maar dan is het gewoon 2 uur 12, volle 100%. Ja, daarom, dan hark ik voet op. Dan leef ik voet alles in en hark ik hem wel. Het is dan wel geen Champions League finale. De spanning is goed te vernemen. Spanningen weer van die oude voetballen. Het is prachtig mooi, jongens. Die meesten liggen allemaal langs de kant. Iedereen die komt hier vroeg. Meer dan 1000 mensen. Er is vuurwerk. Het zijn Italiaanse taferelen bij deze beslissingswedstrijd tussen NOC en SVM. In de eerste speelde prikken worden uitdeeld terug NOC. Maar hield dit zit de doelman van SVM goed te plak, of er zit er wel weer een voer tussen van een van de verdedigers. Scoort wordt er net en dus zie je beide ploegen de klaaikamer op met een 0-0 tussen staan. Kom maar! Maar eerlijk is eerlijk, hoe de eerste 45 minuten wie NOC al ietsje beter. De Lietse Konske hebben toch wel wat meer hand als hun. Dus we strijken hier hoop ik aan het beslissen. Maar verlos ons! Hey, hoort u net langer in spanning? Ik vind het erg op zijn Duits te winnen. Ja. De hoogtepunten in deze wedstrijd zijn op 1 hoorn van een houthakker te tellen. Dit is trouwens de grootste kans. Voor SVM. 2 minuten voor de 1 zitten zij op de peel. NOC libbert nog. Na 90 minuten is de stand 0-0 en dat betekent verlengen. Hey jongens, we hebben toch hand in de rust. De skroom gaat eruit. Godverdomme. Alle hele ballen, verdomme, die pakken hun weer op. Verdikke lid, het is jij, verdomme. We willen het voor niks komen. Het is jij, verdomme, het volk. Dat laatste jongens, we willen hebben. We zijn lid, godverdikke.
Ja? Hier erbij? Nou zien litten. Godverdikke. Kom op! In de eerste verlenging liep het doek te vallen voor NOC als SVM scoort. En sjog ik naar het gezicht van trainer Jan Venema. Hier past enkelt een gepaste stilte. Zit er van een beetje om te komen natuurlijk. Maar ja, we hebben een kwartiertje, dus... Je gaat een wonder nodig. We hebben wel een wonder nodig, want het is, zij dwingen op het moment meer ouders is. Dus ja, dan moet ik eerlijk weten. Maar de spanning komt weer waarom als NOC de liekmaker maakt. NOC had nou nog 9 minuten voor het winnende doelpunt. 1 doelpunt is genoeg voor de titel. En deze laatste 9 minuten zetten wij uw camera op Jan Venema. Dit is wel nog mooi zien. En nou! Kijk nou, ga door jongen! Jezus, wat een zaadbal. Godverdomme. Hou het niet! Kom op jongens, afsluit! Kom op! Hier nou jongens, stop! Frans, Virius! Frans! En dan zit de wedstrijd erop. 1-1 is de eindstand. En dat betekent dat SVM uit Marknesse kampioen is. En van NOC binder alleenig de trien. Dit doet zeer. Ja, tuurlijk. Je bent er zat erbij. Maar ja, het kan niet altijd mooi zitten. Dus uithouden en opnieuw beginnen. Sterkte. Oké, hier bedankt. Hè. Tja, dit weer de sport van deze man die zo'n 20 mei en na je week is er weer een boppenslag. En vanzelfs ik alle dagen sport in uw Nijs-uitstuurings en op internet. Dadelijk keer ik naar het Nijs in Joet. Een heel mooi joent wenske. Doeg!